Hoi iedereen, leuk je weer kijken naar Altijd Games. Vandaag ga ik verder met PM Service Survival, dag nummer 54. Als ik het goed heb, ja, volgens mij heb ik het wel goed. Maar jongens, leuk dat je weer kijkt. En vandaag gaan we weer verder met, zoals ik zei, PM Service Survival. Gaan we lekker survivalen. Roy is er nog steeds niet, want die is nog steeds in Londen. En op dit moment, dus als je dit kijkt op 22 juli om 7 uur of later in de avond, dan is Roy alweer onderweg naar Nederland. Dus waarschijnlijk doet hij in de survival van morgen, dus 23 juli, wel weer mee. Ik weet het niet zeker hoe we het helemaal gaan doen. Het kan ook dat we het niet gaan doen. Maar, of dat ik het nog wel alleen doe. Maar dat zien we in ieder geval wel. Jongens, we hebben gisteren de 500 likes gehaald. Dus dat betekent een herinnering van de dag. Maar we beginnen eerst natuurlijk met de reactie van de dag. En de reactie van de dag, die is van Ezra Brekelmans. Heb jij een tik? Iets wat je vaak achter elkaar doet. Ik wil altijd alles symmetrisch en precies hebben. Dat is mijn soort van tik. Heb jij er ook een? En wat voor een? Nou, Ezra, Ja, eigenlijk wel. Want ik heb heel vaak, dat heeft Roy misschien ook al eens gezegd, dat ik altijd aan een plukje van mijn haar zit. En Roy, die wordt daar scheidsziek van. Want ik zit dan bijvoorbeeld, zitten we in de stad of in een restaurant, en dan zit ik heel de tijd altijd dit plukje, iets aan deze kant van het haar, zo, en zit ik heel de tijd zo rondjes ermee te draaien. En dat kan ik echt heel lang doen. Ik kan nu ook heel de tijd zo blijven zitten. En waarom ik dat doe? Het is een fijn gevoel in je hand. Het voelt leuk om je haar even te draaien en ik weet het niet precies. Oké, ik moet het ermee ophouden, anders ga ik het dadelijk heel de video doen. Maar dat is wel mijn tik, zeg maar. Dat is iets, ja, dat doe ik gewoon. En jij zei van dat je alles symmetrisch wilt hebben. Ik ben in dat opzicht niet echt, dat heb ik dan weer niet echt als tik. Volgens mij noem je dat ook niet echt een tik, maar dat noem je meer een beetje dat je dan perfectionistisch bent of zo. Weet je wel, dat je alles recht wil hebben en zo. Dat hebben ook heel veel mensen, maar ik heb dat niet echt eigenlijk. Nou ja, ik kan er wel bijvoorbeeld niet tegen als, ik heb bijvoorbeeld wel rommel op mijn bureau. En je ziet hier, er zit ook een kast achter me met rommel. En ja, soms heb ik al rommel. Maar aan die rommel ben ik dan gewend. Maar als er nieuwe rommel bij komt, of er komt, of mijn moeder zet iets neer, of iemand zet iets neer, en ik wil het daar niet, het hoort daar niet, dan ben ik wel zo van, nee, dit moet weg, het moet opgeruimd worden, verborgen, niet hier. En dat is wel weer iets heel raars. Maar ik heb dus wel rommel. Ik kan daar wel tegen, maar als mijn moeder bijvoorbeeld hier nu ineens een flesje shampoo zou neerzetten, dan zou ik denken van, nou, wat is dit? Dit hoort hier niet. Terwijl er al zoveel troep hier staat. Maar ja, dat is ook wel een beetje raar. Jongens, en vandaag hebben we ook een herinnering van de dag natuurlijk. want we hadden de 500 likes. Net op het nippertje, we hadden er volgens mij 507, dacht ik. Dus daar ga ik vandaag mee beginnen. En de herinnering van de dag is weer iets van mij. En het gaat over vakantie. Of nou ja, ik was, goh, 5 ongeveer, denk ik. Of 6 misschien. Ik heb geen idee. In ieder geval, ik was niet zo heel oud. En mijn moeder die had al van een paar dagen van tevoren gezegd van, nou, Bo, we gaan over een paar dagen gaan we naar Friesland. Want mijn opa en oma die hadden altijd een vakantiehuisje in Friesland. En daar gingen wij dan wel eens heen om gewoon, ja, op visite te gaan, zeg maar. Dus dat zouden we dan ook gaan doen. En ze hadden toen gezegd van, ja, we gaan morgen gaan we daarheen. Nou ja, oké, koffers gepakt, of was de dag van tevoren. En dan zouden we daarheen gaan. Nou, oké, ik vond het allemaal prima. Ik kreeg gewoon slapen en dacht gewoon, oké, ja, weet je, het zal wel. Ik wist eigenlijk niet eens op mijn, ja, nee, die waren er wel. Oké, nee, maar dat gingen we dus doen. En hoe heet het, de volgende dag? Mijn ouders die hadden mij niet wakker gemaakt, want we gingen heel vroeg in de ochtend weg, volgens mij. Dat was echt al 7 uur misschien, of in ieder geval heel vroeg. Ik sliep nog. Ze hadden me uit bed gehaald en ik sliep nog. En in de auto sliep ik gewoon verder. Ik werd niet wakker. Dus ik weet niet, ik had dat vroeger altijd. Ook al sliep ik in de auto en tilde hij me naar mijn bed toe, dan werd ik niet wakker. Maar nu heb ik dat wel bijvoorbeeld, zou ik dat wel hebben. Maar toen niet. Dus ik sliep. En ik zat in de auto en toen werd ik ineens wakker in de auto. En dat was alweer een paar uur verder. En toen keek ik naar buiten en dacht ik van, waar zijn we? Dit herken ik ergens van. Dit herken ik. Dit is iets. Nee, dit is niet de weg naar Friesland. Dit is iets anders. Dus ik vroeg het aan mijn ma van, waar zijn we? Ik weet niet of ik het zo vroeg, maar wel, waar zijn we? Wat gebeurt er? En toen zei mijn moeder, we gaan helemaal niet naar Friesland. Naar opa en oma.
maar we gaan naar Disneyland. Dus ze hadden gewoon stiekem, bijvoorbeeld, ja, ze hadden gewoon gezegd van we gaan naar Friesland, maar eigenlijk gingen we gewoon naar Disneyland. En dat was dan als verrassing, zeg maar. Dus ineens gingen we naar Disneyland. En ik zat echt zo van, wat? Ik was natuurlijk helemaal blij, want Disneyland was echt mijn place to be toen. Ik kon altijd wel in Disneyland zijn. Dus we gingen gewoon ineens naar Disneyland. En we gingen heel vaak naar Disney, maar altijd werd het gewoon gezegd dat we daarheen gingen, van tevoren afgesproken. En toen was het gewoon als verrassing. Nou, dat is natuurlijk extra leuk. Dus dat was heel leuk. Heel leuk. Ik kan het... Nee, ik herinner me het niet meer. Ja, wel die keer dat ik er was misschien. Maar niet dat ze dat zo weer zeiden in de auto. Dat weet ik niet meer. Maar ik weet wel dat het zo is gegaan. Dat hebben mijn ouders en zo toen later wel weer verteld. Daarnet nog. En over iets anders. Hoe heet het nou? Ik had natuurlijk gisteren gevraagd voor... wat ik zou doen als Roy terugkom om hem een grapje uit te halen of zo. Ik hoop nu dat Roy het niet kijkt. Ik vertel het expres een beetje in het midden van de video. Zodat ik hoop dat Roy niet kijkt. Als ik dit mooi in het begin vertel, dan kijkt Roy nog wel eens. Maar ik denk dat hij nu niet meer kijkt. Het is nu ongeveer de helft van de video. Of hij kijkt helemaal niet. Ik had dus zeg maar in gedachten om iets met TNT te doen. Maar ik kwam er toen achter. Dat is heel stom. En ik weet ook niet waarom. Maar ze hebben explosies uitgezet in deze survival wereld. Sinds kort is dat. En daarom gebeurt er ook niks meer als creepers ontploffen. Dan ontploft er voor de rest niks. En ik heb het met TNT eventjes geprobeerd. Buiten de aflevering om. En inderdaad, er ontplofte niks. Dus er kwam wel damage op mij en op alles eromheen. Op de schapen en zo. Maar er gebeurde niks. Er ontplofte niks. Dus ja, dat is wel niet zo'n leuk idee. Dat was al gelijk weer een beetje jammer. Nu heb ik wel iets anders bedacht. Ik hoop echt dat Roy kijkt. Als Roy kijkt, dan is gewoon alles al het leuke eraf. Oké, wacht jongens. Ik loop even naar beneden. Dan kan ik het goed even laten zien. Het is eigenlijk best wel erg. Maar het is ook wel weer grappig. Ja, het is eigenlijk wel heel erg. Maar weet je wel, als we iets met TNT deden, was het ook heel erg. Want dan werd hij opgeblazen en waren zijn spullen en zo waarschijnlijk ook gewoon weg. Maar oké, ik heb dus deze trap gisteren gebouwd. En morgen dan, of nou ja, in ieder geval als Roy er weer is. Roy staat altijd daar, hier zo, en daar begint hij altijd de survival aflevering. En dan morgen zeg ik gewoon van, Roy, kijk wat ik heb gebouwd. En dan gaan we even op de brug kijken en dan gaan we hier kijken. Maar als we hier naar boven lopen, nu komt het. Oké, als ik er nu inval, is het echt karma. Zit hier een gat met heel veel, heel veel lava. Daar zit een straal lava. Roy gaat hier dus invallen, hoop ik. Want als hij dan zo de trap oploopt, dan ziet hij dat waarschijnlijk niet in. Springt, valt hij er gewoon gelijk in. En ik doe dan gewoon even voorzichtig. Ik doe dan bijvoorbeeld gewoon even zo expres. Weet je wel, of eventjes via deze steen of zo. Maar dan valt Roy daar dus in. En dat is mijn prank. En ik hoop niet... het is best wel erg. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Maar als hij geluk heeft, valt hij op dat blokje daar. En als hij daar valt, heeft hij nog de kans dat zijn spullen daar liggen. En dat kan hij nog slashback doen. Maar als hij in een stukje van de lava valt, dan gaan zijn spullen wel weg. Dus hangt er een beetje van af waar hij gaat vallen. Ik vind het wel echt heel erg. Het is echt heel erg. En het zou vast wel weer een keer in karma komen. Roy gaat me vast wel een keer terugpakken dan ofzo. Maar ik weet niet. Jullie wouden zelf dat ik hem ging pranken of trollen of wat dan ook. En dit heb ik dus bedacht. Want omdat er niks... Ik kon verder helemaal niks met TNT doen. Dus dat is jammer. Want er kan zoveel leuks met TNT. Je kan dingen opblazen. Natuurlijk met een redstone pad. Dan kan je allemaal leuke dingen doen. Maar ja, het kan niet. Ik vind het echt heel jammer. Maar in ieder geval, ik heb dus nu dit bedacht. En ja, ik hoop dat hij erin gaat vallen. Ik vind het nog steeds wel heel erg van mezelf. Maar weet je, dit moet wel lukken. Een keertje moet kunnen. Nou ja, een keertje alsof ik Roy nog nooit heb gekild. Maar ach, in ieder geval, wat ik vandaag nog wil doen. Eigenlijk wil ik vandaag helemaal niks doen. Ik heb ook nog gewoon helemaal niks nuttigs gedaan. En ik wil eigenlijk, of ik weet eigenlijk vandaag ook even niks nuttigs te doen. Want ik heb hier een brug gemaakt. Ik heb een trap naar boven gemaakt. Ik kan eventueel wel hier een beetje verder minen. Want Roy was hiermee bezig. Jeetje, ik weet niet waar dit helemaal... Oh, hij was wel hartstikke ver, joh. Heb ik helemaal niet gezien. Nou ja, ik ga hier wel eventjes verder. Volgens mij is hier niet echt veel. Want je komt nu in dezelfde mine uit als... als je via het andere stuk naar de mine gaat. Kom je hetzelfde uit. Dus het heeft eigenlijk niet zoveel zin. Maar ja, toch, dat maakt niet uit. Even
Oké, ik moet wel even een toortje ophangen, anders wordt het een beetje donker. En ik hoor een spin. Dat is niet leuk. Oh, dan komt altijd weer van mijn leven hangen. Nou, het valt wel mee. Oké. Zo. Nou, hier verder zo. Ja, zo trap is het. Oké. Alweer dat gravel. Dat haat ik altijd. Dat het naar beneden valt. Maar ja, zo is leven. Hupsakee. Zo. Oké, nou zijn we er als goed is vanaf. Oh, nog meer gravel. Oh my god. All this gravel. All this gravel eigenlijk. Maar ik zei ja, all this gravel. Oh, nu is mijn schep ook nog kapot. Krijg nou wat. Nou, dan... Maar hebben we het nu niet meer nodig? Nee, oké, gelukkig. Gelukkig. Ik hoor wel allemaal spinnen en zombies en weet ik veel wat ik allemaal hoor. Dus ik hoop niet dat ik me dadelijk kapot schrik en word aangevallen of zo. Dat zou zomaar kunnen gebeuren. Wat is dit? Dit is toch mossy cobblestone? Of niet? Ik weet het niet. Ik herken dit niet in mijn texture pack. Cobblestone. Oh, het is gewoon een cobblestone. Oh, ik dacht mossy. Maar oké, blijkbaar niet. Nou, hier zitten we weer kool tegengekomen hier zo. Ik hak het wel van even, ook al hebben we het niet echt nodig. Al die zombies, die worden een beetje panisch van, maar ja. Oh, er zit wel heel veel kool. Maar ja, ik heb het nu niet echt nodig, dus... Ik laat het lekker liggen. Oké, weet je wat, ik vind wel even genoeg gehakt. De rest mag Roy verder doen. Iemand zei ook nog iets van, ja, Bo, je kan ook iets in de tunnel doen, want daar komt Roy heel vaak. Klopt, ik had het idee om een pressure plate te maken en dan van steen, zodat hij hem niet zo makkelijk ziet. Dat hij daar overheen loopt en dat er dan TNT afgaat. Maar ja, dat kan natuurlijk niet, want er ontploft niks. Dus jammer. Hij kan wel doodgaan door de TNT, maar ja, dat is ook niet zo leuk, weet je. Dan gaat hij dood. Pakt dus zijn spullen weer op en dan is het weer klaar. Dus ja, dat is een beetje jammer. Maar in ieder geval, ik ga slapen. Ik hoop dat Roy weer in de survival van morgen meedoet. En ik kan echt niet wachten op dat moment bij die trap. Ik ben helemaal excited ervoor. Best wel erg. Monsters nearby. Het zal weer niet zo zijn. Nou, dan gaan we maar even niet slapen. In ieder geval, jongens, bedankt voor het kijken naar deze video. En als je het leuk vond, doe dan een duimpje omhoog. En als je het niet leuk vond, doe het dan ons eens. Bij de 500 likes ga ik natuurlijk weer een herinnering van de dag vertellen. En misschien Roy ook alweer als hij er weer is. En laat natuurlijk een reactie achter voor de reactie van de dag. Jongens... Bye-bye.